Nou, ja, die heb ik altijd wel. Maar als je de temperatuur met de heen, nou, dan heb ik net zoveel nog meer om. Ik ben beter een leven aan het werken dat ik niks heb te doen. Ik ben er heel wat betrekken zitten. Ik ben volle fitter gekend die jongen voor wet. Ja, dat ben ik wend. Nou. Hoe lang ging je hiermee terug? Nou, zo lang met kind. Dan met net minder weer want dan wordt het op. Ik heb een unieke samenwerking met mijn boorman. En dan helpt het me altijd wat, want het is ook altijd lang. Want ik kan met de machines hier net goed uit de voeten. En dan wat meer en dan ga ik in door de eken en dan meer het heimachine, meer machines de greppeltjes wat uit. En dan... Nou ja, dat is boeren. In mijn vak ik heb altijd in boerenwerk zitten. Nou. Hij heet broederklongen, nou, die longen die broer, die ik dat toch weer. Nou. En ik heb dan met 65 dat ik molken al uit. Nou. Ja, we hebben een hele goede bomen. We hebben 4 jaar geleden waren 80. Dan heb ik als eerste boeten de familie uitgenodigd op zijn feestje. Dus dat wil heel wat. En hij had ik zeg maar een telefoon, maar zo'n grote knap als er neet is, dan word ik bellen. Ik heb kwaal, dus mooi dat niet het net meer doen. No? Nee. En hij ging nog, dan moet ik even dat omdraaien, zeg maar zeggen. En dan ben ik oud heet, hè. Zweten vanzelf. Nou, het is niet zo 40 graden. Nou, en aan de overkant geen temperatuur. Die hing in skaat daar. Die zit op 34, zo'n 38 graden zit die op. Nou, in skaat. Ja, maar dat warmer worden, want dan ben ik het.